luisteraars, kijkers, wij gaan door met het volgende onderwerp. Dat is een veiling die binnenkort zit aan te komen. Die is al een keer uitgesteld geweest. Dus hier schuift aan Nienke Blauw. Over hetzelfde onderwerp hebben we elkaar al een keer gesproken, Nienke. Dat klopt. Ja, toen ging het effies niet door. Nu, als ik het uit mijn hoofd goed zeg, 17... Ja, klopt. Volgende week donderdag. Volgende week donderdag, december. 17 december, is er dan toch de veiling voor Bemenda. Eindelijk. Het wordt wel een bijzondere veiling volgens mij. Zeker. Want hij gaat anders dan anders. Zeker. We hadden hem inderdaad oorspronkelijk gepland op 9 oktober. En dat zou live zijn vanuit de hal van het stadhuis. Ja. Met onze burgemeester Wouter Kolff als veilingmeester. Maar vlak daarvoor, de tweede golf. Jullie hebben het er net uitgebreid over gehad. Het aantal besmettingen liep zodanig op dat het allemaal niet meer kon. Dus op het allerlaatste moment werd de veiling afgeblazen. Ja. En ja, vervolgens zit je met, hoe gaan we nou verder? Want een live veiling is natuurlijk wel het allerleukste. Maar ja, wanneer kan dat dan? Want dan moet het eerst wel een stuk beter gaan met, met de besmettingen. Ja. Dus we hebben het omgegooid en gezegd, dan moeten we online gaan. Want de veiling is bedoeld om onze vrienden in zusterstad Bemenda, Cameroen, te helpen. Die ook worstelen met corona, de gevolgen daarvan. Dus ja, als je hier gaat wachten tot het hier beter gaat, dan hebben ze daar in de tussentijd geen hulp. Dus dat kan niet. Dus we gaan online. Ja, nee, dat lijkt me een lastig spanningsveld. Ook in Bemenda hebben ze natuurlijk heel veel hinder en gedoe rondom corona. Kun je nog even aangeven wat nou de concrete dingen zijn die jullie dan willen kunnen realiseren in Bemenda? Ja, als je kijkt naar het aantal besmettingen en doden in Bemenda, dan is dat door corona aanzienlijk lager dan bij ons. Het valt daar gelukkig mee met de pandemie, waar het gaat om de directe gevolgen van de ziekte zelf. Maar de gevolgen van de maatregelen die nodig zijn om te voorkomen dat mensen ziek worden. Afstand houden, veel vanuit huis werken, dingen die niet open kunnen, mondkapjes dragen, dat soort zaken. Dat heeft de impact daarvan is best wel groot in Bemenda. Want Bemenda kent een hele grote informele economie. Veel mensen leven bij de dag en verdienen dagelijks hun geld, hun brood, zeg maar letterlijk. En als je niet bij elkaar mag komen en niet je werk kan doen, niet geld kan verdienen, dan heb je niks. Nee, en dan is geen vak. En dan heb je dus honger en armoede en er is geen opvang inderdaad. Ja. Er is niet zoals we hier hebben toch, zonder te onderschatten wat de impact is. Er is behoorlijk veel ellende, bedrijven die op het punt staan failliet te gaan. Dus dat moet je niet onderschatten. Ja. Maar hier is er gelukkig wel een vorm van hulp. Ja. En die is er daar niet. Dus door de gevolgen van zeker de strenge maatregelen van het voorjaar, toen ze in Cameroen dezelfde maatregelen namen als we hier deden met een volledige lockdown, is dat er best wel veel mensen in de armoede terecht zijn gekomen, honger lijden, hun werk verloren hebben. Kinderen die niet naar school konden, ook echt met een beperking bijvoorbeeld, die überhaupt, omdat mensen bang waren voor besmettingen, überhaupt niet meer geholpen werden. Mm-hmm. Dus een stukje uitsluiting ook nog, eenzaamheid. Dezelfde soort dingen als hier, maar daar nog een tikje erger. Een factor ingrijpender. Ja, en we hebben een aantal partners waar we al jaren mee samenwerken. De Stedenbond bestaat volgend jaar al 25 jaar. Dus we hebben een aantal partnerorganisaties waar we al jaren mee werken. En die hebben ieder op hun eigen manier voorstellen gedaan hoe ze deze problematiek kunnen aanpakken. Dus we hebben een partnerorganisatie die vrouwen omscholt, meer online werken en juiste middelen gaan produceren, zoals mondkapjes en dergelijke, die nu hard nodig zijn. We hebben een partner die veel meer online lesmateriaal heeft gemaakt. Ja. Juist ook voor kinderen met een beperking. En we hebben de Polytechnische Universiteit die
eigenlijk aan de ene kant preventie voor de studenten die toch met grote aantallen wel bij elkaar moeten zitten. Mm-hmm. Daar heel veel aan gedaan. En aan de andere kant zijn die studenten vervolgens ook weer de wijk ingegaan om mensen die anders niet goede voorlichting hebben over de ziekte in te lichten. Ja. Het zijn mooie projecten. Dat Polytechnische Universiteit, daar kan ik spreken, dat zijn gegaan omdat we daar het geld gelukkig al vrij snel voor bij elkaar hadden. Mm-hmm. De andere twee projecten, daarvoor hopen we het laatste beetje geld wat nog nodig is door de veiling bij elkaar te krijgen. En wat is het doel? Ik bedoel, hoeveel geld willen jullie binnen zien te krijgen met de veiling? In totaal is voor de projecten in Moment in totaal 22.000 euro nodig. Mm-hmm. Daarvan wordt de helft bijgedragen door Wilde Gansen. Dus de andere helft, 11.000, die moeten wij inzamelen. Daar hebben we het allergrootste deel al van binnen. Moeten we nog 2.500 euro binnen zien te krijgen. En dat gaan we de 17e doen. Met in ieder geval een hele leuke veilingmeester. Hoe gaat hij dat nou vormgeven online? Hoe gaat het werken? Hoe gaat het werken, ja. Nou, het is dus online, maar we hebben wel, vind ik zelf, een mooie mix tussen hoe het bedoeld was en hoe het nu moet. Want het is een livestream vanuit de raadzaal van het stadhuis. Dus mm-hmm. Het is nog steeds op het stadhuis. En mensen kunnen meedoen, want het is een livestream via MS Teams. Dus mensen kunnen zich aanmelden via e-mail. Die worden dan toegevoegd tot het MS Teams team, wat mee kan doen aan de veiling. En dan meld je aan, dan krijg je de uitnodiging voor de MS Teams meeting. En dan is het kwestie van microfoontje aan, camera aan en bieden. Nee, dat niet. Want je kan natuurlijk op verschillende manieren ook weer bieden. Maar hoe wij gekozen hebben dat we gaan bieden is via de chat. Okay. Dus we hebben een deel van de veiling items zijn live aanwezig in het stadhuis. Dus die worden ook in beeld gebracht. Een deel gaat via foto's, via PowerPoint. Mensen kunnen bieden door de chat functie te gebruiken die MS Teams heeft. Dus dan kunnen ze hun naam en het bedrag noemen. En er is een groot scherm in de raadzaal waarop de burgemeester, veilingmeester, kan bijhouden wie er biedt, welk bedrag. Die kan dat dan natuurlijk ook gewoon noemen. En uiteindelijk komt daar net zoals wanneer je een live veiling zou hebben een hoogste bedrag uit. Ja, spannend. Ja. Net zoals bij een echte veiling soms ook telefonisch wordt geboden. Dus dat het ook op andere manieren gaat, gaat het hier in een chat. En kun je natuurlijk in die chat ook van elkaar zien hoe dat bieden verloopt. Dus je kunt er als een speer weer overheen gaan. Je hoopt natuurlijk dat de prijs behoorlijk opgedreven wordt daardoor. Ja. Wat voor items gaan er geveild worden? Ik bedoel, Nou, dat is best wel divers en dat is ook wel leuk om even te noemen. Want sommige mensen die geven aan, ja, ik heb al een huis vol spullen, dus ik weet niet of ik wel mee moet doen met de veiling. Nou, daar kan ik aan zeggen, joh, er zitten niet alleen spullen tussen, maar er zijn ook een aantal, wat wij dan noemen diensten. Maar dat klinkt nog steeds niet zo spannend. Dus heel concreet, er zit een aantal trainingen, barista trainingen tussen. Dus je kan bieden op zo'n training bij Pelican Rouge. Die kan je dan volgend jaar, als het weer mag, met corona gaan volgen. Ja. De lekkerste koffie van de wereld gaan maken daarna. Er is een bon bij voor een massage van een uur bij massagetherapeute Marianne van S. Er is ook een mooie vegan worteltaart die van Daantje Food & Drinks. Ja, vegan worteltaart denk ik onmiddellijk aan Daantje. Ik weet ook niet. Nou ja, die is ook inderdaad aangeboden door Daantje. En die wordt dan natuurlijk vers gebakken, dus die is er nog niet. Die wordt gebakken nadat er op geboden is. Er is een superleuk een diner in de kas van de stadslandbouwkas. En je kan per tweetal bieden. Dus je kan voor twee personen of je kan gelijk voor de hele groep. Want het is maximaal 10 mensen. Mm-hmm. Dus als je een groep van 10 mensen hebt en je wil volgend jaar een keer een heel bijzonder diner. Als het weer mag. Ja. Nou, dat kan dan dus in de kas van de stadslandbouwkas de Oude Beer. Er zit een superleuke workshop Cameroense sambal maken in. En ik kan echt zeggen, het is echt zo lekker, die sambal. Dus als je die zelf kan leren maken, dat is een verrijking. Workshop outdoorse speculaas maken zit er ook bij. Ja. Dus dat zijn echt de dingen voor als je niet iets nieuws nog in huis wil hebben, omdat je huis al vol zit, dan zijn dat superleuke dingen natuurlijk. Ja. Maar we hebben ook juist wel dus bijvoorbeeld een gewaad van voormalig burgemeester Brok, dat hij gekregen heeft van de government delegate in Bamenda, wat ter veiling wordt aangeboden. Er zit een juju-masker bij, dat is een traditioneel Cameroens masker wat gebruikt wordt bij vieringen en bij rouw. Ja. Die wordt gebruikt om mee te dansen.
Die veilen we. Hele mooie schilderijen van Engel Walters en Evanson Elad. Die zijn ook wel in Nederland geweest, in Dordrecht, dus alweer jaren geleden. Nogmaals, we bestaan al een tijdje. Prachtige schilderijen. Er zijn ook schilderijen van Marita Wendt. Die zijn aangeboden door Willy Nabuurs. Het is ook echt een leuke combinatie van dingen die uit onze eigen collectie komen. En die door verschillende Dordtenaren zijn aangeboden. En zit er nou ook een item tussen wat jouw persoonlijke favoriet is? Of waarvan je denkt van nou... Nou, kijk, zelf, ik kan het natuurlijk niet bieden, want ik zit in de achtergrond alles te coördineren. Maar ik heb wel een goede vriend van mij gevraagd om mee te helpen bieden op die barista training. Want ik ben nogal een koffiefan. Mm-hmm. Dus mij lijkt het echt geweldig om die training te gaan volgen. Ja, wel kans dat die training met als ze tegen elkaar opbieden een stuk duurder is dan dat je normaal afneemt. Zeker, maar ja, dat is nou juist. Ja. Dat is een win-win, want de opbrengst gaat naar onze vrienden in Bemenne. Dus dat heb ik er dan voor over. Top. Het is zo divers, er zitten zulke leuke dingen tussen. Ja, oké. Okay. En even goed nog om onze kijkers en luisteraars te vertellen van... Hoe melden ze zich aan zodat ze 17 december in die MS Teams meeting kunnen zijn? Nou, mensen kunnen zich aanmelden via de e-mail info@dordrecht.bamenda.nl. Mm-hmm. Of ze kunnen via Messenger op Facebook bijvoorbeeld ook aangeven dat ze mee willen doen. Het belangrijkste voor ons is dat we een e-mailadres hebben. Want dat e-mailadres is nodig om... Daarmee kom je in die meeting terecht. Precies. We organiseren het vanuit het stadhuis. Dus er is de technicus van de Griffie die helpt ook met dat allemaal goed regelen. Ja, nee, de Griffie heeft wel heel veel ervaring opgedaan met... vergaderingen in Teams inmiddels, want de politiek vergadert al weken zo. Dat heb ik ook begrepen inderdaad, dus daardoor heb ik er ook echt heel veel vertrouwen in dat gewoon goed gaat gaan. Maar we hebben daardoor dus wel echt e-mailadressen nodig, en die moeten toegevoegd worden. Vandaar ook dat we wel ook een deadline hebben voor aanmelding, dat is dinsdag de 15e december om 2:00 middags. Want dan kun je nog organiseren. Precies. Dan is er ruimte om die e-mailadres op tijd in te voeren. Iedereen ook van instructies te voorzien. Want voor de meeste van ons geldt denk ik inmiddels dat we wel gewend zijn aan een video vergaderen. Video veilen via de video. Maar er zijn toch ook nog steeds mensen die niet bekend zijn met MS Teams. Dus het is ook wel belangrijk om op tijd ervoor te zorgen dat mensen ook... alles kunnen installeren en zich een beetje vertrouwd kunnen maken. En dat je die instructies even op tijd hebt en daar wat mee kunt doen. Is er een maximum aantal deelnemers wat je kwijt kunt in die online veiling? Of is het meld je aan en ga ervoor? Nou, ik begrepen heb, is er geen maximum. Dus... ik zou zeggen, meld je aan. Ga ervoor en meld je aan. Iedereen die wil, kan echt meedoen. Iedereen die wil, kan meedoen. En ik wil ook echt zeggen, bij veiling denk je natuurlijk vaak al aan chique dingen voor hele hoge bedragen. Er zit inderdaad het duurste item, wat als je kijkt naar vanafprijs, ook een hele leuke trouwens, is een halve dag vergaderen in het meetinghouse. Dat is natuurlijk vrij prijzig. Dat is ook... ja, niet iets waar iedereen op zal kunnen bieden, denk ik. Maar er zitten ook al items bij vanaf €5. Ja. Dus het is echt de moeite waard, ook voor als je niet zoveel te besteden hebt, om gewoon eens te gaan kijken op onze website. We hebben een speciale site voor de veiling, speciale pagina bedoel ik, voor de veiling aangemaakt. Daar staat een veilinglijst, daar staan ook de vanafprijzen bij. Mm-hmm. Mensen kunnen daar kijken, ze kunnen ook, als ze niet mee kunnen doen, vooraf een bod doen. En wellicht zijn ze uiteindelijk dan toch de hoogste bieder en gaan ze de prijs vandoor. Maar er zit in ieder geval heel veel tussen, ook voor een kleine beurs en ook voor als je geen extra spullen in huis wil. Ja, oké. Okay. Een speciale site waarop mensen nu al kunnen kijken. Noem hem nog even. Het is wel een mondvol, dus ik zal het even rustig zeggen. www.dordrecht-bamenda.nl/veiling-voor-bamenda. Hele mondvol. U kunt het altijd even terugkijken, hè? Dus dat gaat goed komen. Nienke, ik wens jullie organisatie, jou ook en de burgemeester die het allemaal aan elkaar gaat praten, heel erg veel succes toe de 17e. En ik hoop van harte dat jullie dat budget binnenhalen en daarmee
Bamenda ook op dit vlak in deze lastige tijd met corona kunnen gaan ondersteunen. Hele goede actie om te doen en blij dat de uitgestelde veiling er nu toch echt gaat komen en dat daarmee die hulp dichter in beeld komt. Ik wil heel hartelijk bedanken dat je toch opnieuw weer hier bent gekomen om te vertellen over die veiling. Altijd erg leuk om jouw enthousiasme te zien over Bamenda sowieso. Wij gaan zo door naar de volgende gast in de uitzending. En dan gaan we het hebben over de Dordtse problematiek van ondernemen. Want ook daar is best het nodige aan de hand. Hoorden we net ook van de mensen in de horeca. Dus jij heel erg bedankt. Heel erg veel succes. De 17e en wellicht weer tot een volgende keer. Graag gedaan. En wellicht... Als jullie zelf de mogelijkheid hebben, Gert-Jan, je bent ook van harte welkom om deel te nemen aan de veiling. Half vier op donderdag. Ik ben normaal aan het werk, maar ik zal kijken wat ik kan doen. Want ik vind het sowieso heel leuk om wel even te kunnen volgen wat er gebeurt in die veiling. Dus ik denk wel dat ik me aanmeld en dan moet ik me even zien of ik echt of het me gaat lukken om ook echt even te kijken. Ja. Maar goed, nogmaals, heel veel succes. Dank je wel. Zet hem op. En tot de volgende keer. Graag gedaan.